Ze springen weer drok in de droen. De tigers Saïda en Sultan vermijden haar in nieuwe bekeer duidelijk. Met de dier gaat het eigenlijk heel erg goed. Zoals je kunt zien op de achtergrond zie je daar heel erg speels, onderzoekend. Sultan is nog iets gevoeliger. Hij is wel heel erg bezig met wat gebeurt er om hem heen. Wat zijn dit voor nieuwe geluiden. Dus daar zijn we heel erg mee bezig met training. Onder andere dat hij daar wat rustiger in wordt. En we zien wel dat het stapje voor stapje beter gaat. Maar hij heeft nog wel een weg te gaan. De tigers kwamen op 16 oktober, zwier verwaarleerst, aan in Friesland. Toen gingen ze al een paar weken in Jordanië zitten. In Jordanië zijn ze aangesterkt. Toen zij hier aankwamen waren ze nog steeds wel aardig zwak. En we zien wel dat ze nu gelukkig al aardig op gewicht zijn gekomen. Dus dat is fijn. Stichting Viervoeters, de organisatie waar ik Valida onder valt, is op zoek naar een nijplak in Nederland voor de besten. Als dat net slaagt, zullen ze naar Lions Rock. Lions Rock is een ander reservaat van Viervoeters, de organisatie waar wij voor werken. Dat zit in Zuid-Afrika, is gigantisch groot. En daar kunnen dieren ook permanent gehuisvest worden en eigenlijk hun hele leven lang genieten van de Afrikaanse zon.